De Leeuwarden Kranten en het Fries Dagblad binnen joerd voor het eerst op een werkdag als Maaskranten uitkwam. De kranten denken toch ik op werkdagen Maas te verschijnen, actuele regionaal nieuws te brengen. Ik wordt er op distributiekosten besparen. De uitbreiding van camping De Kiewiet in Oudehaske is definitief van de baan. Eigenaar Roelof Speelman loekt de stekker uit het project vanwege de minne-economische situatie in de recreatiesector. Doel wie om nieuwe recreatieplakken te maken en ook trekkershutten te bouwen. Zielster Marit Bouwmeester van Watten maakt op zoek naar een nieuwe coach. Mark Littlejohn wil het naar Sony trainer Westhaven rustig rondwaan. In die periode had het duo successen hellen, die als een zilveren medaille bij de Olympische Spelen van Vlienier en een vrouwtitel in 2011. Ziekenhuis Nijsmellingen in Drachten is juist begonnen met een uitbreiding van de polyklinieken. Het commentaar wordt werken aan de bouw van 2 nieuwe verdiepingen. Vanwege de werkzaamheden wat de patiënten van polyklinische zorg tijdelijk via de haatingang van het ziekenhuis naar haar dokter ta. Juna vannacht vriest het een paar graden en stiert er een matige en vrij krachtige noordestenwind. Morgen op een soort zinnen en hoe wordt het zo'n 6 graden. In de joentijd neemt de bewolking ta. Nachts vriest het 2 of 3 graden.